Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar Euro Truck Simulator. Ja, ja, we gaan dit lekker spelen, jongens. We gaan weer lekker. Een paar uurtjes gaan we even lekker weer lekker met Euro Truck aan de gang, jongens. Ik heb er zin in. Laten we gaan beginnen. Ik moet eventjes wat spullen even vrijmaken. Zo. Nou, inmiddels heb ik er weer een vrachtwagen bij gekocht. Mijn grote werknemer Karel hebben een nieuwe vrachtwagen gehad. Willen jullie dat zien? Dan moeten jullie binnenkort even kijken naar Eurotruck aflevering 10. Want daar kan je dat in zien. In ieder geval, ik kan hem heel even snel laten zien. Dat wel. Vrachtwagenbeheer. En Karel rijdt dus in deze auto. De Iveco Stralis Active Space Super. Dat is dus de auto, de nieuwe vrachtwagen van Karel S. Nou, inmiddels heb ik er ook weer een nieuwe werknemer in dienst genomen. En die nieuwe werknemer, die begint gewoon met de oudste auto. De DAF 2021, dat is de eerste auto die kocht. Iedere werknemer die ik nieuw in dienst neem, die krijgt gewoon, die begint gewoon met de oudste. En we gaan gewoon later gaan we elke keer kijken. Ik heb ook weer een nieuwe garage gekocht in Usnabroek. Is dat. En daar kunnen 5 vrachtwagens in. Dus ik kan er weer. Ik kan er inmiddels. Eentje is er. Nee, 2 zijn er vol. 2 zijn er vol. Maar ik kan in ieder geval weer een paar auto's erbij kopen. Nou, het bedrag is al aardig geslinkt. 999.792 heb ik nu. Maar goed, we gaan weer lekker vrachtjes wegbrengen. En dan gaat dat weer stijgen als het goed is. We hebben in ieder geval weer een nieuwe werknemer hebben we in dienst. Dus die kan ook weer geld verdienen voor ons. Dus we gaan even naar de arbeidsmarkt. Dan gaan we eventjes naar... ik moet even het geluid even wat harder zetten. We gaan even naar externe contracten van World of Trucks. Oh. Hij is weer lekker aan het kloppen, mijn bovenbuurman. Hij is er weer. Het was even een paar dagen rustig geweest, maar goed, hij is er weer. We gaan eventjes naar de meeste, hè. De meeste. Dat is 200... Nee, dat kan niet. Is dat 253? Hoe kan het nou dat die prijs niet klopt, jongens? Dit is de goedkoopste. En dan moet dit de duurste wezen. Maar waarom staat hier 252 en loopt het op? Dat klopt helemaal niet, hè? Dat klopt helemaal niet. 264. 291. Raar dit. Raar. Maar goed, in ieder geval, de meeste geld kan ik leveren door een rit te doen van Hamburg naar Calais. Daar kom ik volgens mij net vandaan. Maar goed, dan kunnen we weer terugrijden. Levert wel 291.000 op. Dus dat is wel lekker. Ja, precies, hè. Precies. Hoe meer werknemers je in dienst neemt, hoe meer geld je natuurlijk weer verdient. Dus ja, dat is wel lekker natuurlijk, hè, jongens. Dat is wel lekker. Nou, we gaan... Even kijken, waar staat de vracht ergens? Die moet achter me staan ergens. Ja, ik zie hem al. Oh god, jongens, mijn motor is defect. Mijn motor is nog steeds defect. Ik moet hem eigenlijk weg laten brengen. Ik moet eigenlijk naar de garage. Heb je ergens een garage in de buurt, jongens? Even op de wereldkaart kijken. Er moet toch wel hier een garage in de buurt zijn in Hamburg? Juist, hier, kijk hier. Hiero, daar gaan we even heen. We gaan eerst even die kar even wegbrengen. Zo, hoppakee. We gaan eerst eventjes dat doen. En dan gaan we, daarna gaan we dan... ik kan zo niet rijden, want als ik zo echt een heel eind moet rijden... Dan is het een hoop...
Oh, ik ga verkeerd trouwens. Ik moet even daar even draaien. Ik moet even mijn vrachtwagen laten repareren voordat ik dat het er goed is dadelijk. Oh, daar kan ik weer niet heen. Potverdorie, ik denk ik ga die kant op. Ik denk ik ga de kortste weg nemen, maar dat gaat dus niet. Ik werk al gebruiken, dat gaat niet. Ik zet er wel even dicht aan. Licht staat eraan, nou, nee. Juist, licht aan. Even snel mijn... Oh! Even snel mijn... vrachtwagen laten repareren. Want ja, dat is natuurlijk wel belangrijk met zo'n grote rit. Ook wel je vrachtwagen. Dat hebben we niet gezien, hè? Dat hebben we niet gezien. Juist, hier is hij. Even fixen. Want hij is echt kapot. Ik wil even mijn vrachtwagen laten repareren. Zo, hoppakee. En hij is weer helemaal netjes. Nou, dan gaan we weer terugrijden. We gaan even terug naar de wereldkaart. Dan gaan we even terug. Waar staat ergens mijn vracht? Hier staat mijn vracht. Zo. Hey, ik heb weer een nieuwe werk. Ik heb weer een nieuwe plek gevonden waar ik personeel vandaan kan halen. Hij staat er nog gelukkig. Hij staat er gelukkig nog. Goed zo. In ieder geval ja hoor. Oh, wat een koekenbakkers. Even een boos gezicht nemen natuurlijk vanuit de cabine. Nou, daar gaan we. Wow. Politieagentje. Het is net Polen. Strike.
Nee, Rob, ik heb het niet gedaan. Nou. Het was een politieagent ook, hè, waar ik op knalde. Ah, echt, hè. Echt, hè, jongens. Echt, hè. Zo, we hebben de stok weer verlaten. Hè, want dan levert het meeste geld in het laadje. Je moet natuurlijk geen schade rijden en zo. We moeten deze hebben. Zo. En we zijn op de snelweg, jongens. Hoppakee. Gaat hij niet op 92 km per uur heen. Dat is denk ik het hardste wat hij gaat. Ja, nu omdat hij naar beneden rijdt, maar...
wat kilometers maken.
zo niet op een meid komt. Hoppa! Even een checkje draaien en even een slokje drinken nemen, want ik heb echt een droge keel, jongen. Je krijgt er een droge keel van. Maar in ieder geval hebben we alweer heel wat zo, we hebben wel heel wat kilometers weg in ieder geval, laat ik zeggen. Dus even een paar slokken drinken nemen. Dus, 352 kilometer nog maar. Dus. Och, jeetje, gaat het ook nog... Het gaat weer regenen hoor, het gaat weer regenen jongens. Het gaat weer regenen in het spel hoor. Lekker de kogel op.
Je rare plek om uit te rusten, maar goed. In ieder geval. We zijn inmiddels weer verder. We hebben even lekker een paar uurtjes. Lekker even een tukkie gedaan. En nu gaan we even lekker weer verder rijden. We gaan even kijken. Even mijn licht aanzetten. Verlichting is ook wel mooi, hè, op die trailer. Moet kijken. Helemaal verlicht helemaal. Dat lijkt me een kermisattractie. Misschien is het al een kermis. Oh nee, het was anders wel, hè. Het was geen kermisattractie. Goed, daar gaan we weer. Op goed geluid.
geluk. Nou, V. Dat doet hij ook niet. Nou, dan gaan we naar de werkplaats. Pot voor het drie dubbeltjes, jongens. Oh. De vracht zelf heeft 0 schade. Vervelend. Vervelend. 270 kilometer. Van de wal in de sloot, jongens. Van de wal in de sloot. Ook oh, wel natuurlijk en te druk, hè? Nee. Kan toch al laten maken. En juist, dan moet ik wel eens even laten repareren natuurlijk, hè. Dat heb ik toch gedut. Hoppakee. F5. Ik heb nog geen kilometer meer te zien en zo. Oh, omdat mijn trailer is er al af. Shit. Staat mijn trailer daar nog of zo? Oh. Mijn trailer is gewoon pleitos. Nou, dat is een vracht die ik niet gered heb. Pot voor het drie dubbeltjes, jongens. Dat is kut. Dat is kut. We zitten in Brussel. Hé, hey, ik heb wel weer iets wat ik moet vogelen. En dat zit hier al ergens. Even kijken. Ik kan wel weer wat nieuws vinden. Even wacht hoor. Even wacht kruid. Nou, wat moet ik heen? Ja, maar jongen, daar kan ik niet heen.
zo rijden. Oh, ik zwalk een beetje. Nee, ik rij nou goed. Ik heb wel weer iets wat ik opnieuw kan vinden. Of een nieuw ding wat ik kan vinden. Kijk. Weer een wervings- en dinges gevonden. En misschien wel weer een nieuwe garage. Dat dat toevallig een nieuwe garage is. Wat? Kijk, een nieuwe Iveco. Oei, een nieuwe Iveco garage. Kijk, een Iveco garage gevonden. Kijk, dat is altijd mooi, hè? En een nieuwe Iveco garage gevonden, jongens. Ik kan die garage bezoeken. Ah, hij is gesloten. Maar goed, in ieder geval hebben we weer een nieuwe garage gevonden. Even kan draaien. Dat moet je ook vrij spelen. Die garages. Heel belangrijk. Zo, zo is dat perfect. Even kijken, omdat ik een vracht kan vanuit Brussel. We gaan naar externe contacten. En dan gaan we eerst even Brussel doen. Kijk, Brussel. Brussel-Luik, Brussel-Amsterdam. Brussel-Rotterdam. Ja, dan zijn we toch weer terug in onze oude stad, hè. Laten we dat maar doen. Gaan we gewoon lekker melk wegbrengen naar Rotterdam. Ja, Iveco. Zo moet je ook alle garages vrij spelen. Hè? Meer garages, dat betekent dat je meer keuze hebt om. Ja, dat je makkelijker een auto kan kopen. Nou, we halen weer iets. Oké.
Kijk, dan moet je dit alles doen. Kijk, zonnebloemen, jongens. Zonnebloemen. Mooi, hè? Nou, dan moeten we hier ergens een trailer weer aan pikken. Zo. We zijn hier met grondwerkzaamheden bezig. En boren, weet ik veel wat ze allemaal doen zijn. Maar goed. Het bedrijf Eek Agres, zo heet het. Daar moeten we een trailer aan pikken voor Rotterdam. Welke gaan mee naar Rotterdam, jongens? Die gaan mee naar Rotterdam. Agres, Euro Agres.
zijn alweer bij de grens, jongens. En... ja hoor, we zitten weer in Nederland. We zijn weer in Nederland, jongens. We zijn weer in Nederland. Oh, wel. Ja, 254.000 erbij. Vrachten vanuit het huidige dinges. Oké. Waar zijn wij nog niet geweest eigenlijk? Ik had eigenlijk eerst even willen kijken waar we nog niet geweest waren. Want ik wil eigenlijk naar een plek toe. Ik ga heel eventjes stoppen ermee. Ik ga heel even kijken op de wereldkaart. Waar zijn wij nog niet geweest allemaal, jongens? Want we hebben nog een paar plekken waar we nog niet geweest zijn, hè? We zijn nog niet in Hannover geweest. Nog niet in Erfurt. Leipzig nog niet. Dresden nog niet.
Nuremberg nog niet. Praag zijn we nog niet geweest. Praag zou ook wel een keer leuk wezen om een keer naar Praag te rijden. Of Groningen zijn we ook nog nooit geweest trouwens. We zijn ook nog nooit naar Groningen geweest. Dus ja. Even kijken hoor. Er zijn nog een hoop plekken waar we nog niet geweest zijn, jongens. Nuremberg, Stuttgart zijn we nog niet geweest. Ik ga eens eventjes wat steden opschrijven. Ja, er zijn er echt nog een heleboel plekken waar wij nog niet geweest zijn, jongens. We zijn ook nog niet in Groningen geweest, trouwens. Groningen. Er gaat niks boven Groningen. Daar zijn we ook nog niet geweest. Dat zou ook wel een keer leuk wezen om daar nog een keer naartoe te gaan. We zijn nog niet in Mannheim geweest. We zijn nog niet in Nuremberg geweest. En in Stuttgart zijn we nog niet geweest. Maar ja, eigenlijk het grootste ding is eigenlijk Praag. Daar zou ik nog een keer naartoe willen. Dat lijkt me wel heel erg leuk hoor, op München. Dan gaan we eens eventjes kijken of we ergens een vrachtje op kunnen halen. Nou, dan ben ik weer een keer gereden voor mij. Waar ben ik nou weer? Ik ben weer op een hele andere plek. Oh, dat kon ik wel. Maar wacht maar even, dan ga ik even zo. Wat? Nog even doorpunten. We gaan even terug naar het groen, hè. Groen. Nee, hè, zeg je. Hoezo nee, hè, Rob? Hoezo nee, hè? Leg het eens uit. Waarom nee, hè? Praag lijkt me ook wel een keer leuk, hoor. Maar Praag staat er helemaal niet bij, jongens. Oh. Vervelend, Keulen, Frankfurt, ja, daar zijn we ook nog niet geweest, maar ja, Rostock in Duitsland, ja, er staan niet echt allemaal bekende plekjes bij, dat vind ik wel een beetje, nee, dat vind ik niet zo leuk. We gaan even naar de arbeidsmarkt, even kijken waar we nog een leuke opdracht kunnen doen, jongens. We gaan even naar externe contacten. Kijk, we kunnen wel dit doen. Praag, bijvoorbeeld. Praag. Leveringsvooruitgang. Oh, dan kijk, daar moet ik nog naartoe, hè. Leveringsvooruitgang. Kijk, ik sta op 217 en ik moet 1000 redden om naar Praag te mogen gaan. Dat is wel jammer. Nuremberg, precies hetzelfde. Hè? Frankfurt aan de Main ook niet. En Erfurt ook nog niet. En Kassel nog niet. En dat nog niet. En Osnabrück. En Rayo, Amsterdam ook niet. Nee, dat heeft dus niks mee te maken. Dat heeft er dus niks mee te maken. Grappig. Grappig in ieder geval. Kijk wat er allemaal op de lijst staat. Hoe is Zurich? En daar zijn we allemaal al geweest, jongens. Ik wil eens naar een plek toe waar ik nog niet geweest ben. Reims, daar ben ik ook al een keer geweest. Parijs, daar ben ik ook al 3 miljard keer geweest. Nuremberg. Kijk, Nuremberg, daar ben ik nog niet geweest. Die zouden we kunnen doen. En Linz. Ja, de enigste is Nuremberg, jongens. Daar ben ik nog niet geweest. Dan kunnen we die eraf schrappen. We gaan naar Nuremberg. Daar zijn we nog niet geweest. Daar wil ik nog wel een keer naartoe. Dan kunnen we bij Nuremberg nog wel eens even kijken of dat gedaan wordt anders. Hé, waarom ga ik nou ineens rijden? Ik rolde gewoon weg, zag je het? Ja.
Nou, we gaan 1 kilometer rijden. Ja, en daar ben je koekenbakken. Moet je op zitten letten. Ja, vrouwen, hè? Je ziet het alweer, hè? Een vrouw, hè? Vrouwen aan het sturen, bloed aan de muur, jongens. Vrouwen achter het stuur, bloed aan de muur. Ik zat trouwens te kijken bij DLC's die je erbij kan kopen. En dan heb ik dus ook heavy duty ding. Dat is misschien ook wel leuk om de volgende keer bij te kopen. Maar een tientje, maar is wel ontzettend leuk. Dan heb ik dus hele grote vrachten. En we kunnen rijden 757 kilometer. Nou, dan zijn we wel weer in een plek waar we nog nooit eerder geweest zijn. Volgens mij kwam ik daar vandaan. Maar die heavy duty, dus die zware dingen transporteren. Dan kan ik weer een aparte DLC bij kopen. Dat is misschien wel leuk om dat te doen. Thank you.
Heel even jongens, heel even, want er is wat aan de hand. Even wachten. Zo, daar ben ik weer. Daar ben ik weer. Leuk om te zien.
gebeurt, terwijl ze een beetje in Nederland dadelijk uit zijn. Hup, en Karel heeft weer wat geld met zijn nieuwe truck opgeleverd. Kijk, dat levert op, hè. Leuk om geld uit te geven, maar dan moet er natuurlijk weer geld inkomen. Ja, we rijden uit Duitsland. Kijk. Duitsland. Dan ben ik met pech. Dat leek wel een beetje kleurauto van Ger. Ger die stond daar met pech langs de weg, jongens. Sorry het. Ger die had pech. Thank you.
jongen. Dit wordt echt een schietje toch wel. Daarom ben ik naar het graafje. Toch hoor, ik heb die behoefte naar het graafje in de boeken van mij niet. Kunnen we toch wel op de weg? Gaan we de boeken ervaring proberen? Thank you.
komen. Gewoon even zo stiekem.
natuurlijk weer bezet met auto's, maar dat is niet zo. Uitzicht, mooie omgeving en
geen straf om vrachtwagenchauffeur te zijn. Hop, en we zijn in level 17. Zijn we level 17? Lekker hoor, jongens. We gaan voor de lange afstand. Die lange afstand die hebben we nu helemaal vol. Dus dat is ook wel lekker. Dus we hebben weer lekker wat geld verdiend. Gewoon lekker rijden, Ramon. Rob. Gewoon lekker heerlijk rijden, hè. Lekker rijden, hoor. Lekker rijden. Ik wil eigenlijk even Duisburg gaan verkennen, jongens. Dit is toch Duisburg? Even kijken. We gaan even op de wereldkaart kijken. Wat is er in Duisburg? Of Nuremberg bedoel ik. Nuremberg. Wat is er in Nuremberg te vinden, jongens? Kijk, hier, oh. Dit is Nuremberg. Kijk, hier is ook weer wat te vinden, hè.
Hier is ook weer wat te vinden, hè? Hier is weer wat te vinden. We gaan even lekker Nuremberg even onveilig maken. 135 kilometer. Bullshit. Hoe kan het nou 135 kilometer wezen? Is dit 135 kilometer? Echt, niet te geloven. Niet te geloven dit. Wat we wel even kunnen doen. Vrachtwagenbeheer. Even kijken hoor, wat we even gaan doen jongens. We gaan even naar truckdealers. En we zijn nu in Nuremberg. En dan moeten we de Volvo dealer moeten hebben. Volvo. Daar hebben we er twee van. In Dortmund. Nee. Wat is dit? In Osnabrück. En in London. We gaan heel even snel de dealer bezoeken. In Osnabrück. In Osnabrück. Waarom krijg ik nou ineens zwart-wit beeld te zien, jongens? Oké. Nee. Ja, ik moet toch even naar Nuremberg, jongens. Ik moet toch even Nuremberg gaan inspecteren. Ik vind het gewoon te ver om te duur om mijn auto weg te laten slepen, alleen omdat ik naar een garage moet. Een beetje even zelf rijden.
Wat is de dribbel? Dribbel, die vraagt aandacht, jongens. Onbekende mot gedetecteerd. De betrokken voertuigonderdelen komen in aanmerking voor terugbetaling. Je kunt op betalingen, bestellingen klikken, op terugbetalen toepassen. Annuleer het scherm als je van plan bent de ontbrekende mod later opnieuw te installeren. Hé? Hey. Betaling bevestigen. Hé, hey, geretourneerde onderdelen. Nou, dan wil ik dat wel weer terug hebben. Hè. Geef me dan maar weer terug. Dat levert weer geld op. We gaan even kijken, jongens, want er klopte iets niet bij dit. Er klopte iets niet. Dan moeten we deze hebben. De accessoires, nee, die moeten we niet hebben. Die andere, die ernaast zit, moeten we hebben. Deze. Juist. En dan doe ik die. En dan doe ik niet die, maar dan doe ik die navigatie. Juist. Hoppa. Kijk, dat wou ik even doen. Dat wou ik even doen. Deze twee navigaties. Dat is het ook niet. Nee, dat is het dus ook niet. Waarom die het niet doet. Die katten hebben weer een gekke dag. Die katten zijn weer lekker bezig, jongens. We gaan even kijken, want ik wil eventjes voor mij... Hadden we gewoon een hele verkeerde. Ja, hier staat ook nu een berg. Nou ja, ik vind het heel raar, maar goed. In ieder geval zag ik hier nog een vraagtekentje. En daar moeten we eigenlijk even naartoe. Ja, dan gaat u weer zeggen dat het 113 kilometer is, maar. Waar zitten wij dan ergens? Wij zitten helemaal daar zo. Dat klopt niet, daar zitten wij helemaal niet. Even resetten. We moeten die hebben. Kijk, 702. Kijk, dat lijkt er meer op, hè? Dat lijkt er meer op. Maar goed. Ja, jongens, dat die navigatie het niet doet. Heel gek. Maar mijn grote vriend Space Mount, doet hij het wel. Namelijk, bij mij werkt hij gewoon niet. Wat hebben we hier? Een vraagteken. Ah, dat is weer een werving in het sectiebureau. Waar zit dat bedrijf? Ik moet ergens op een bedrijf zitten. Kijk hier ook. Het wordt wel heel krap hoor. Het wordt echt krap. Echt heel krap hoor. Het wordt echt krap hoor. In die smalle... De hele smalle poort door. Bedragen. Even kijken, Nuremberg. Mooi. Nuremberg. Trouwens, die hebben we gehad, dus die kan ik doorstrepen. Wat hebben we nog meer? Salzburg. Erfurt, Dortmund. Wauw.
Krakau. Dat is ook wel leuk. Krakau. Dat is 270k. Dat is wel een leuk rietje. Het is wel een leuk rietje natuurlijk. Een leuk rietje. Dat kan wel eventjes toch. Dat kan toch wel eventjes. Opdracht starten. Dat kan toch nog wel eventjes. Hè? Vinden jullie ook niet? Putten. Krakau. Nee, volgens mij heb ik daar nog nooit geweest hoor, jongens. Nou, het kan nou. Ik weet het eigenlijk niet. Ik zou het niet weten. Volgens mij wel. Maar goed. Praag is ook misschien wel leuk om naartoe te rijden. Een keertje. Dat is ook wel leuk. Dus, ja. Wat gaan we nou doen? Oh! Ik ga tegen het verkeer inrijden. Ja, maar. Dat levert je een bon op bij. Online levert je dan een bon op, hè? Yeah.
tijd om wel een keer terug naar Praag. Ik ga nu het spel zo neerleggen. Draaien, nou zit hij dat ik toch die baan wel moet hebben. Nou ja. Ja, hè, inderdaad. Echt een mooie omgeving. Prachtig. Ja, Duitsland is mooi. Thank you.
4200 in het laadje gebracht, jongens. Heerlijk. Dat levert lekker geld op zo.
hoor. We zijn er nog niet vanaf vandaag, maar we moeten.
is 80 Celsius, dus dat, dat is wel heel erg veel. Dat kan niet.
even uitrusten, jongens. Even uitrusten nog. We hebben wel, toch best wel aardig wat kilometers gereden, dus... We gaan wel eventjes uitrusten. Ik
weet waar we hierheen moeten, dus we rijden aan deze kant op.
nog probeert hij me van weg te duwen. Wat een gek. Hoppakee. Lekker hoor. En weer wat lekker wat geld erbij verdiend. 270.000 er weer bij verdiend, jongens. Heerlijk. Kijk, nu gaat het geld tenminste weer een beetje omhoog, hè. Dat is wel heel erg belangrijk. Nou jongens, ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Dit was de livestream voor vanavond. Ik zou zeggen jongens, vonden jullie deze livestream leuk? Vonden jullie deze video leuk? Doe een duimpje omhoog. Ja, je kan hier geen duimpje omhoog doen. Maar in ieder geval, doe een duimpje omhoog voor de YouTube kijkers. Abonneer op mijn kanaal. Druk op belletje. En dan zou ik zeggen jongens, tot de volgende livestream maar weer. En nog een hele fijne avond verder. Jongens, groetjes van deze kant. Oi!